Om een zender af te regelen heb je een afsluitweerstand nodig, ook wel dummy load genoemd. Dit is eigenlijk het hele schema, stelt niet zoveel voor. Eén weerstand met de connector aan de ingang en massa aan de andere kant, wat natuurlijk terugloopt via de behuizing. Een probleem doet zich hierbij voor dat niet iedere weerstand tot een hoge frequentie goed is. In de praktijk blijkt die weerstand door alleen al de lengte van de weerstand, dus de fysieke afmetingen, een spoel te vormen. En naar de behuizing toe heeft hij ook nog een keer een capaciteit. Dat betekent dat hij niet voor de hele frequentiegebied de juiste weerstand vormt. Kijk je bijvoorbeeld naar soortweerstand, dit soort weerstanden, dan denk je, nou daar heb ik meteen een paar watt. Maar er zit een draadgewonde weerstand in. En een draadgewonde weerstand is een spoel. En die spoel doet het dus niet goed tot een hogere frequentie. Nemen we een andere weerstand. Dit is een hele specifieke koolstofweerstand. Van de juiste weerstandswaarde meteen. Er is al echt moeilijk aan te komen. Deze is 1 watt, 50 ohm. Ga je uit van dit soort weerstanden, kan dat prima. Maar ook daar heb je weer dat er niet een heel groot vermogen doorheen kan. Deze is een paar watt. Dat zou je kunnen combineren. Ik heb hier een dummy load gemaakt. 50 ohm, 18 watt load in een kastje. En die bestaat uit een heleboel 470 ohm weerstanden. Dat zijn er 9 om precies te zijn. Want 470 gedeeld door 9, dan kom je uit op 52 ohm. Hierin is ook duidelijk het hele schema te zien. De connector in. Alle weerstanden aan elkaar geknoopt. Aan elkaar gesoldeerd. Naar de andere kant en aan de behuizing gesoldeerd. Dit vormt dus tevens een spoel eigenlijk, de totale lengte. En naar de buitenkant, naar het kastje toe, vormt het een capaciteit. Daar komt natuurlijk nog een kapje overheen. Dus nog meer capaciteit. Nu hoeft het niet altijd nadelig te zijn. Deze dummy load, zojuist gemeten op HF, helemaal perfect. Tot 150 MHz ook nog gewoon perfect. Daarboven loopt het een beetje op, klein beetje. En dan komt het uit op bijvoorbeeld op 600 MHz. Tot 600 MHz blijft hij onder de 1 op 1,5. Dat is niet erg slecht. Maar het kan misschien nog beter. Als ik het kapje eraf of voorop doe, dan zie ik dus verschil. Het loont dus wel degelijk moeite om te kijken bij de gewenste frequentie met verschillende afmetingen. Misschien dat een koper flap erin nog best op een bepaald frequentiegebied een verbetering zou kunnen brengen. Die specifieke weerstand die ik net liet zien, dat was deze. Die heb ik in een kastje gezet. Helemaal. En die is eigenlijk slechter dan deze. Dus ondanks dat het een specifieke weerstand is, het kastje is misschien wat te groot of had ik het iets anders moeten doen. En op die manier is er natuurlijk ook met een diodedetector eraan een vermogensmeting te maken. Probeer gewoon uit met de staande golfmeter wat de staande golfverhouding is op de gewenste frequentie en je weet of het wel of niet een geschikte dummy load is. Veel succes ermee!